was een jaar vol met protesten door de boeren en voor het klimaat. Oekraïne is nog steeds aan het vechten, want die Poetin die is doorgedraaid. Dit jaar kon niemand iets betalen, huizenprijzen gingen door het dak. De verwarming nog een graadje lager door de prijs van energie en gas. Corona ging dit jaar voorbij, maar toen kwamen de apenpokken. Amalia die werd bedreigd, in Mallorca waren koppen schoppers. Zal 2023 beter zijn? Ja, helaas hebben we dit jaar ook afscheid moeten nemen van een aantal mensen. Overleden, Piet Paulus, maar...